eindelijk. Het is weer mooi weer. Het heeft ongeveer 2 maanden geduurd dat de boot al in het water ligt, maar de zeilen zitten er nog niet eens op. Maar vanavond ga ik daar verandering in brengen. Ik ga lekker naar de boot toe, een klein beetje opruimen, de zeilen erop zetten en misschien kunnen we zelfs nog een stukje varen vanavond. Het is hier echt akelig warm. Het is deze hele dag al 25 tot 25 graden geweest en het is hier bloedheet. Dus snel eventjes het raampje openzetten. Die zat er vast wel aan. Oh ja, oké, nu moeten we eerst even het blauwe... Je moest actie zeggen, toch? Actie, ja, actie. Dan kunnen we die ook strak trekken. En dat is alles. Zo hebben we het grootzeil erop zitten. Dank u wel, meneer. Lang geleden, maar we varen weer. Eindelijk. Dieseltje bromt nog zo lekker als hij altijd heeft gedaan. De zeilen zitten er weer op. Jasper aan boord. Mooie zonnige avond. Dit is wel perfect.